Dus uno ne kote tak ja is dat die tegen de bati my fonda no. Wo pray ki gilen. Wano de mandat. Misabi, tá maneira tudo. Dus we preken die alasma. Dus alle soort zonde na forma, kirma, leema, valse profeet in christendom, batima, lesbisch, transseksueel. Alasma we preken dat in de jullie. Dus dat doen wij. We oordelen niet. Look hoe zou abijait, hè? Laten we dit doen. Kom zo een statistiek dat we horen, ja? Dit is nou een statistiek, maar je don't best na san disgi na ngayon nga omlaatan, hè? If je leest ik mira, schrift aqui. Insiders, dus maar zij de voert op aan net, de maar doen onderzoek. Nee, de maar shitak. From 2017 to 2019 alone, dus 17, 18 en 19. 3 jaar. 3 jaar nog. We found a 222% increase. 222% verhoging, vooruitgang, bloei. An increase in representation of LGBTQ identity. In 2019, a total of, and 74 newly debuted or confirmed LGBTQ characters made their way to the screen. Sana disi, komboro keng diak chimoni. Jaya sha statistic. Look what chado wish. Look what sud gua tapo fa so mi salaris be obo price. Se vai agir lá psa. He said to make we free fire. We beg God for send pure fire. Nanga bliksem. Destruction. Nanga zwavel. Nanga vuurhagel. Fuburong. Babylon. Nanga alas maar zij ondersteunen. Sadamai, wat staat hier? In 3 jaar no more. De tv-station. De radiostation. Lesbian, gay, bisexual, trans and queer. Lesbies? Mas na, mas não é nem borocasa. You know something. You know como borocasa one thing. You know your way that it can heel descriptive zijn, hè, maar moeder, pe mijn moeder, maar mijn moeder, hè? Oh, moeder, je kent je zoon, hè? Je zoon kan heel descriptief zijn. Want mijn bobby beschrijft zijn. Laten we dat niet doen. Lesbisch, nou, vrouw en vrouw. Meestal, dat uno ne oordeel, noas ma en wandel nang en handel. Wij niet. A Bijbel wel. En we hebben een Bijbel, dus we lezen a Bijbel. This disclaimer. Uno ne preki tak wan batima ogwa hell. Nee. Homoseksueel. If ano draai in Libi, dan stop this en dat. Dan gado escrevi een woord toe. Lek van alle transondweren. Want dat kan vibi alla sondu. Alles masai sondu if je nou was masa de LGBTQ. Dat je ook iets van niet te gaan. Dus uno ne kote tak ja is dat die tegen de bati my fonda no. Wo preki gilen. Wano de mandat. Nee. Misabi, ja man ngare tudo. Dus we preken die alasma. Dus alle soort zonde na forma, kirma, leema, valse profeet in christendom, batima, lesbisch, transseksueel. Alasma we preken dat in de jullie. Dus dat doen wij. We oordelen niet. Dus, duidelijk toch? Oké. Dus wat lesbisch nou een vrouw, zijn loopt tra vrouw. Dan meestal, een vrouw we doen like man. In een loop man, maar je weer krooselijk man. Je trekt bepaalde voorwerpen, zij geeft stand voor man, om handelingen te doen, zij geeft stand aan man en doet. Je bent niet 100. Daarom in de 18 zoveel, alla sans zij wijken af, heer LGBTQ, de psychologen vatten dat bij beschrijven, like one mental disorder. One mentale stoornis. Het is een stoornis.
Is het niet een stoornis? Maar dat nou loopt maar. Maar weet je wat ik ga doen? Ik weer crossie leggen, man. Dan moet ik gaan naar de sex shop. Dan moet ik bij een voorwerp zijn geers een geslachtdeel voor een man. Dan moet ik gebruiken. Is het niet? Moet je gek zijn. Je bent niet lekker. Hoofdzaak dat de gay, nou, de man zang vrolijk. Daarom de man voera woord, want gay is een officiële woord voor gay, is Engels is happy. Gay betekent blij. I'm very gay today. Dat wil zeggen, ik ben heel blij vandaag, man. Maar de man voera woord toe, hoor je, dat betekent dat je tegen gay nou een man, ik een meisje. Wat zijn jullie op de aan dit? Wat zijn jullie op de aan dit? Nee, maar ook op maar waarom? Maar look wat aan baranga sa, look wat aan jano. Look wat tak na wat takruye, look tak na wat takruye. De man nolop vrouw, maar de doelek vrouw, maar dat je tek de moro slechte voorbeeld voor vrouw. Dan nog tek een nette vrouw lekker saja, taide de mooi, weer de mooi lange kosi de no. Dan nog tek een voorbeeld voor een modest vrouw. No, dan tek een voorbeeld voor. Zo wat ik aan zijn. Dan tek een voorbeeld voor de hoeru uma. Nou maar je. Hawa takru je. Min no tak ik go weer lekker zuster zo. No, min no tak dat. Maar tenminste heeft dat hij mee doet. Je nog doet dat. Maar laat het. Laat dat. B naar biseksueel, laat dat. T naar trans, wel. Dit hier, queer, is lauw. Dat is mijn definitie. Dit is de queer. Nee, laat het. De man is heel lauw. Maar T staat voor transseksueel. Staat dat transseksueel, Bakka? Wacht even, vrouw. Niet zo vulgair zijn met je woorden. Nou, vrouw, tak de kot desrevi. Yes, het is waar. Sadedu? De kot sampuru, kot sampoti. Ja. Nee, la patori. Dus look sadedu. We noemen demonstrering, maar laat het. Hoofdzaak, de kot geslacht, de man de kot de geslacht deel puru, vriend terug. Oké. Maar laat het toch maar zo. Ja, hoofdzaak. Weet je, ik ben uiteindelijk op het naar kapplank. Dit heb ik niet meer nodig. Ja. Maar goed, er zijn video's op internet. Nog een look de V1 Sribanetti. De mij sorry voor de kort sampuru, pretty met vaginale ingang, give manengret. Laten we voor ze bedden laten, koop preken, maar hoofdzaak aan punt na. Den regeringen, om specifiek te zijn, de Ashkenazi Joden, de valse Joden, staat voor Satan, a serpent seed, ze op Hollywood, ze op alle de tv's, ze op alle de kranti, ze op alle de magazine, ze op alle de show, en Grammy, alles aan in our social media, in our medium, social media, alles media, everything media. Na de zogenaamde smasana follow fugado ya de wet ma sabe kies desma fu sabe apala des slavenschepen na desma dat. A follow fugado nom leers ma gado wet. A follow fugado tas ma juist gwa satan. Christus tak isa sabi den. Niet door de ning, maar door sang. Door de sang. Sumai leer blaka ma soet des big here they want me no. Sumai pai den fu sing de poco dat we. So specific, be specific. Suma amalek. De zogenaamde Masadin Israël die dat deed. Sommige hebben ook big wapenbedrijven, wapenfabrieken, zijn zeer wapen, Al-Qaeda, Taliban, El-Shaddad, Karko. Sommige baladen. A heer muziekindustrie, a heer Hollywood, alle films zijn Shiwan Batima. Heer Netflix, sommige baladen zijn dat na volk voor gaan. Alle sabat de in asinagoge na de dopa de bakai de.
De lees aantal moet. Na de sma dat hij, hoop de blokkeren aan die man, hoop de verstaan Samatongo toe, want dit zijn, van de kaart is maar baka, maar dat hebben we naar heel liba couleur de taal voor baka. Peace Corps. Maar is dat van je kaart is maar dat hij. I want to. Want de beste want to wet maar gewoon alla de liba couleur de taal. En hier gewoon tapu de doen, de leer alla de taal voor. Hoofdzaak, dus nou de verstaan wel, make de verstaan, make de saptaki, gado e kon, au sene map chiko en asan sa we doang en grond tapu, a saat voor satan. Is a sap de door de fortudes, alla ogri, 3/4 voor alla ogri sa ipsa na grond tap disi. A heer indoctrinatie, allemaal, na desma sa den esalti de doen. Zij de nou hier na nieuws, nam dat na de abba nieuws station. Zij de nou shen de film, na de ab Hollywood, hier Hollywood. Zij de nou hier in de pokoe, na de pai, alla de artiesten. Kar de artiesten kon de Weekend, Lady Gaga, Karko. Iedereen na de pai ding. En na de keur ava pokoe die zo nou promoten, keur af even zingen pokoe die zo nou pai ding. Apoku die zei dat je leerde blakke zuster volop de stopvetanga de harde wifa strategie buru. Je leert zingen apoku leren de sanda. Nee, dit is niet. Het is niet trendy. Zing deze. Shake that ass. Shake that ass. Dat is goed. We gaan je 2, 3, 4, 5, 6, 8 miljoen geven hiervoor. Daarna staat voor Satan. Dus na de man dat ze de man doet, de man krijgt een cijfer op op tv. Tap ti meisje vi op tv dan tap ti boy vi vooral maninger de moro val de maninger hebi aan. Want de sap taki na maninger na a speerpunt voor een natie hè. 222% increase voor Batman show. Dus dat is teken films revi. Me be lopo teken film de kar Justice League. Chimaten Justice League. Superman, Batman. Dat de me de kar Young Justice. Weet je, Batman toch? Batman superhero, fire! Ai. Dat Chimang, die denk je op het teken film, 222%. Nou, moest door 400%. Sa de man, alla film op 2, 3, 4, 5, 6, 7 Batman 6. Sa de doanga de chiboy voor, de chimeisje voor. Dus wees heel voorzichtig naar de media, sa je geeft chim. If de man kiezen vanaf jongs af. Boy, al libi gado sere voor poeren baka. Dus zou we doen combat dat, al men lang de bezig naar asan disma. Drukte. Wani spend more time op ching. Alas masabi ching. Jongens en meisjes. Abu Vedrai nursery rhymes gideng. En Coco Melon. 1, 2, that's a rainbow. Triangle. Abu Vedrai de san dat gidep ching. Maar ten neti voor sap ching go sribi wan. Dat pen a beste juru fule rap ching wasan. Yes, de wet my doen. De sap sabu te net idee go pot de lezen een boek gap ching. We hebben wat boeken. Hoe de bezig naar de ano nowhere maar. Dit is nou een ding. Met juiste Bijbelse karakters. Ja, we vinden voor want we tra Hebrews naar buitenland. Dat we vertaalden op basis van non-profit, fair use, disclaimer. Leer de ching uno. Je leest die ding. Zorg de foto. Leerden, alla de mooi zijn voor de Bijbel, verschillende verhalen voor Mozes, Jozef, Karkon. Natuurlijk is niets is gratis in Agrondtap DC. Dingen Sandiri, dus jij gaat ervoor moeten betalen. Uno payengi, sorry. Una money. Mobile de meisjes mee. Ayo yere ete mau bigi melden itaku ka bigi bestel no o actie of de trabalho da funa bakaseja ook to mij prent o vergelijk o luka monia lees die ja want aan om dieren toen er zijn verschillende ja de furu ja dat je kan leren de chimview ga de woord to lees giden pot des don soorden hoe het hoort je hebt ook to Jona ja vala de man die sa visisuaren. Je hebt Samson ook toe, je hebt Jozef, die de barda veel bescheren, like een pakje brede. Ja, je hebt Jozef ook. Ja. Je kiest een drink. Enzovoorts. Vrienden gaan naar put bijna, borok en nekkie. Naar Jozef. Ja.
Yes, dus na dat idee na want zijde, waarom is dit belangrijk? Zij dat belangrijk baka? Isap ete zij dat belangrijk baka? Weet je waarom? Hierom. Pardon? Hierom, zij dit daarom belangrijk baka. If you know leer de chibiga de wani vanaf joni, de man die zo leer de bati maak ik wel. De man die zo leer de taki schuren is leuk en cool. De leer dat jongen wanneer je ouder bent geworden, je cari geslacht die gepot op een kapplank, dat kap en flink trouwen. Hai. Niet in die woorden, maar het komt eigenlijk daarop neer. Yes. Alright, berlangasa. En we horen ja, we actie om na te take bij jij watermeloen. Dan na dan we big af. Dan ik denk, want we zijn na ta fara tap dape ete, dan we koiri go dape we naka poku. Dan we go nyango doro, dan we go awo so. Ayo rokoto. Ko praise Almighty King. Kwam ya sherwala? Kwam ya sherwala? Allah praise go na moro higado ahaya. Tijdens we wachten om Stefan. Mas mijn actie ja even wat bij in Sranatongo, want Dat is een goeie, dat is een leuke. want to change vooral de chief Frans de ladies. Oh ja, en one of the barda Joachim naar Frans of vertaalde go in Frans. Oh, that's good. Sranatongo, is goed om het in Sranatongo te hebben. But, hoe zeg ik Sranatongo de na chingba? Wat ik moeite pot in Sranatongo toe? Dat is een mooie tip. Thank you sister, we proberen. Maar we eerst we launch als er aan Nederlands, nanga a Frans voorzien. Baka Sranatongo mooi, ja, mooi. Mooi. Thank you. Natuurlijk worden we voor een fundraising, we no serve met money, maar we serve voor we ook van monster kan. En ons serie we geven voor een bedrag kom kada sambu voor ook doen san na asensi dat ga we ook van monster. Lek vast que le taki pe luko go. Santa foto. Me ko go na Santa foto awatangi ahaya. Me ko begi. Tego ahaya. Ashat ahaya wa Hashem Yeshaya wa wakadash. Wide you dankbaar voor moment die zie. Wide you dankbaar voor suma jude. Wide you dankbaar taki we woren na ina groep voor de Libiwa. Wide you dankbaar papa taki you day na we mindri tirebaka, you hold you commanderi. The scripture tell you taki putego isa do you commanderi. Papa we ask you that make another so taki the word to sako na fesiga. Do you dinsknek? Sapsa na we say en akmopo na trasi baka. Matak the word to sakonja so adesa de lek aleng sa fadon tide. Agrono de as strefasi ma anati. So make the word to sak mo po you dinsnek mo for today papa. Doa sana in we ati. Make we take alama line chade go na in practice. Haya we sapta kai tranga na in the last days we elivi jaso. Alla fasi de regering de van plan voor druk we. Druk we go na grond because they plan de altijd vernietig Israël. They plan de altijd voor vernietig en destruction kon na you follow. Maar we sapta te we knapu en do you commanderi. Do so saknapu against we, but they not doing nothing because we start tak te you then and we. We the moral like you winima. Haya we beg you papa make you put tak we focus na righteousness na in the DDC. We beg you tak te we look we not focus no more na in a kleur for a Messiah. We not look no more na a edewiri for a Messiah. We not look no more na a pass for a Messiah e weri matak. We sa look ook to na a character for a Messiah. En tak we support we srefi en probeer voor wakana in rechtvaardig passie naar you papa. Because we sap taka de enige san saka hoor we knapu na in de diga na abribi na a Messiah en te we hoor de wet na de commander review. We actually make you give a decade make we knapu. Tak te de regering sak druk we papa. Te land sak druk we sta tank knapu en taki we knapu give te a last Adam voor we papa. We actually make you then ibiri one officer de jaso. Give it a crack no make a de taki tamana te we go don opo taki we sa waiting for no do auroko. Yep we make we hold them first at if you. Yep we make we hold them commander if you. Yep we make we no waiting make we move for no waiting matak we sa blast a trumpet.
We sa bari tranga and make Israel yere tak aten shatu for the repent and dry the libi. Come back na you. Papa, make you want it sana we minri. We beg you ala den leider papa. We beg you ala den smasa e sponsor Auroko for 12 logo doro. We beg you ala den brada na sisa sa e potwa anu sa de alte drape for potwa anu na in Auroko for you. Ook we beg na moment this special. You bless you kalati gi brada Lut gi brada Stefano gi brada Ido na ala den tra brada. Ibi brada na sisa 12 lo sa e make moiti. Na in a doti grond tapu disi fu hoden commanderi fu papa. Bless den na den family. Bless Ibris masa de jaso. Bless tak te was smak mopo jaso tre papa en libi no sare asrefi moro because I hold you commanderi. We sap tak te we broko you wet. De fluk ekona we tapu. De fluk etak e achtervolg we. En we sabi ook to tak te we hold you commanderi. En komoro cross baby because you want to etaki. Nader tot me na sale tot u naderen. You tak te we hold you commanderi one bless e de give. Make we ervaren, make smashen na we live. Maar make ade papa. Taki te wasma elukuwi. Tak anosa shiwis repi ma asashi yashana inwi. Papa bless everyone for de jaso. We sab tak de ten eko tranga. Ma we sabi tak no one thing no sa tranga moro a makti power sa you abi. We sabi tak te we e hori godoro na in asmara pasidisi. Sa I soms we fadon we opo. Ma drape e giwi akrati. Papa, we de you dankbaar. En tapa moment ja wangi alla prijzen en ere na you because na you want a fiti fugi alla eer papa. We give alla glory na you because you want a fiti. Face you no one know the baka you no one know the. Say you no one know the and tap you Lord to you no one know the. Because you the God. Ahaya ashat ahaya. The great I am. Ik ben die ik ben. You na ataki akaba free papa. Soms dat ataki tot hier dat you ataki. No, you ego doro. Papa bless you. And ye put that we do you want it. That no you know sa ready for wicked Israel and they want let you give the heathen. Because Israel dena in katibolanga. The before father Jeremiah said, but still afra. Fakata will leave it there so. If Israel, if na so them dele kon slafu, I'll take. Ye we make we know ready. Some we feel if give up. Some we think tak e pemidoro ya asari mo give up. Ma give we a crack to make we horgo doro. Ook to this massa eluku. Papa yep de make de no data Facebook e share no mo. Maar tak sama we sa do Auroko disi papa. Want sama say was sterk. Make you want it sana we libi. Make we do a onze vader gebed. En we doen zo in een nefu ba Hashem Yeshaya. Onze vader die in de hemel zij. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel. Alzo ook op de aarde. Geef ons hier ons dagelijks brood. En vergeef ons van onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van het boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in alle eeuwigheid. Amen. Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! All praises to the Most High.